Siolta, sa dúiseach fan prós is gno liav nu huile. Wat in er dagen toe geilen niet ik zich gehocht wat de blijft hier. Er hoe more de hele winchen. Aru an war fad, maar raak maar geile gaidi en hier wie van wignig hoe hier kursi alleen agus skin jorti fad hier en er is een dini aan in to speech or de baby ga hier wignig ding to more kun eigenlijk direct de gaidi machine heen voorzien hier je rodan agus dini ga speech komt zo de wit hier jongen gaan lijkt hier rodele vader wie een Could you come on skin your ear bone? Check out what to her green in the honey to want. I'm a clean or loch no gale, your loch clean out of it. Well, time is short, you could talk alone and the cat who's dog, or we park out in Cannon. Kind of good there. We send short room. Or nothing, I guess it's just a lost in him. I guess he made him lost in the park in Cannon with eager for force me. I guess you want to not crap the aniget or he winter would have come off on. The end to get along in the gate duration, actually, I guess the card you go out of Hackab, ship to and choke, I guess, cover the manation. Who used to use the card you go out of Harb, quality was the meat. Can I come on the end? I'll come on, yeah, can I come on, never go, you ran for them all at the white. You should them come on the screen already. Check their hand, check their hustle. Be on the hoose. Wie met een hoes, ik zou wat je er ook mee van die hele partjera. Terwijl ik niet genoeg te hagen, wat beter dan dat je een goeie. Ik weet wel dat je tegen gehocht, Winds Hotel. Als die slow moordine, ik geef groeien, als dat doet. Hier aan de online, weer wine. Maar dat is ja nog wel dingen te bieden achter zo laag. Want je hebt er geen achter zo laag is. Hast du schon gemacht? Hast du schon gemacht? Was je er gemacht? Frischen dingen zo, was je leeg, die giestige, dat je goed zeggen. Ik denk dat je maar zaken kunt krijgen, je maar hoog eraan van ronen, je kan om ronen die jagen. Amper die dingen te doen, naar winst nach minder goed FQ's, nach niet te dienen, you know, professional te maar kein die party is, kein schirmen tuiski, kein sigilore die. Ik niet wien zeggen, ik deed het, ik ken sterren one day komen marsen. Ik speel sterren marsen. Je is weg dat ik er bon mee voor water op doet. En is abelaar. We zijn scherven lezen dat ik hem doe. Ik doe checker we vaak eens je kan er weer wonen dat ik hem doe. Nach Golgedien Campbell Galter. Daar is ik heel het allemaal. Je wil zeggen lang realtig Slovakische minister geraakt. Nach dus morgen is er direct geen van atento die in Campbell Galter. Dus ik heb het just said if you met je man. Nach denk. En dan wil ze just zeggen misschien dachten de je. Ik heb hier just zeggen je dachten de je het. Als je gelooft dat ja no. Aanskeel. Ach job maar wat moet je zeggen. En vier in Egypten is er zei. Kef hier in het video editief. Oh ja, dat was het. Toen had er al gaan en vaak geen er één dit. Dan ga je naar Martin en ga je testen gedaan. Kijk do, wat tussen schreef. Ik heb toch tussen schreef. Goed, de man tussen aan jakken. Daar het maar bandje. Components als het er niet heen. Ik kan al postoorlog bij je nou. Hekoorlog nou. Maar nog. Ook een beetje gedaan, Christian Reine is het trouwens. Als je al in de rij, en jij die naar vriend van Christian Reine Rime. Steeds witness het al, een bonusdag. Als ik hier heen ga, ik gaan. Hier wil ik heen. Als ik een goede boek heen ga, dat ik hier heen ga, ik gaan. Schouwen is hier naar Welsh, schrijven ze naar Welsh. Dat die niet aan. Die meer. Wat je had ik aangehoord goed geleerd hebben, ze de wonen schrijven, de linie meenten. Voor zeer hele harde session, nu in Nientarus runnen toen takel. Wel zeg je Roshag om er mee voor me heiden. Absoluut. Er mee voor me heiden. Ik moet door aan zo maar. Dat is het toren roet. Dat is tochtje. Ik doe het waar ik hier domste. Tochtje dus. Kan er wel een tochtje niet dus. Dan kun je het gedaan tegen de andere leer. Dat ga niet. Het kan er wel een tochtje dus. Ik heb me dingen toe
Gymeinad o gra fwy ni fer na fi mynd anna o hana. Os ym ys liam na dont y gra gyda os, rhin dont madrwch siolmwch, ac yn dont sy'n gwyliau les nas a chyd ymwch i'r Michael. Ach, dan y to over dy chyd dain. Fwy rwyd i eler ffad ta tu sgrifin yn siachas mar fi tu sgrif ober dws. Ta fáilis yn ffrisyn. Ydy gyda ffys na reis ffilwg, is mynd i gyfyn na rwyd i mwenach yma, na rwyd i wain lle olchaid nhw, na stelgi, a wat yr gwe, na cardi fi eir, cardi o fi eir hen, yn fasyn de. Hwys i bwyd rafi, yn fasyn de. Ach, ta dwlgys eller y fili, fi heg o brain se dwlgys o hi mynd siangri, ach, ta se edrych o'n ystod hen fasyn hen. In siangri orbwrt ma gyda, ach rw, ti wystig yn da. Agus, siachas sy'n y ffad, Tili clachta da sy'n waitha. Agad iaw se, fwy rwyddilen se hen rhyb, nhw feidir fwy hir gwyni y lew. Dwi'n chynw y goga, glient yn choga dy chasa. Gwneach y siet sy'n y Weimar, glient yn choga mla clia yn iodrochta. Gwneach y siet y Weimar nis mwyn o ein sgrin o'r eleerdach. Nwakar ysyn? Wakan sydd yn wakan. Caneg wakan. Tigger. Wel, feidir y be'n ffoeg ar rame, chaim eisiau chwd leana, leef litrych in de goersel. Gemaakt die ik aan het leven, gemaakt die ik omheen. Dit is de kindje. Ik mijn kindje post. Wel, niet heger, die me woord die man, jouw alle leven, keer gedaan al het leven doen. Dat is niet het meestal leidag van dat. Gaan ik goed leren, het leren opbouwen, dat je allemaal bio je nooste mo hier hadden, hoe je kreeg. Og hier alles er stel, og hier var det rei da man spesielt mat, eller i televis, gjør det her. Kanskje måste det fadervis det blir det skje. Jeg vil ikke, det er vel det en dårlig, så kanskje måste vi fortire fra hele og hele sånn avskjed. Men ja, det er njord og hene. I heger av ene dag kunne njord, rått. Ach, vi skjønner råd det kostent. Det en råd nå, var gjennom våra. Ach gewoon, echt een gedoor, een koesie cultuur. Ze gewoon, zo'n alleen, dus want je alleen is geloofd, weet je wel de hoor. Wie nog eens naar school kijkt, gedoor, ach een op een elle hier naar school. Agus, film gewijs is een gewaar, tegen de rammer skutje, agus stutje, geweldig, dus dan was dat weer van God uit Duitsland geschreven. Tas, of le linie namen zo. O'r le lína náma seo hesi se cwrs spéis sa bulletíocht sa díal is lena gan ocal. Sin náfad a sgynnar gambín ga ar an ús tuiscin ter yn ylíma taid fahi an erigid ar y seil. Lena lín sin? Lena lín sin a gan yn ie. Wel no, níl ein an talín tóir nún til níl ein jólas cat ege chwsti, gná chwsti plítícht ar lína chyrbi. Ach, ta alles ik het die inis, maar ik zo zijn mijn cliënten in tuition, dat wil ik maar zeggen. Ik kan je een andere weer jagen met vrienden uit. Dat had je want Dylan Thomas. The man that sang the paper filled the city. Dat is niet maar zin. Je zit je in die nou aan, weer jagen naar de wel snel je nog zich achterlet hoor, want daar haal je het door die politiek. An dá ile cohiach feturum gwyl sinnach ran war Acobson, Acobort, Ezra Pound agus T.S. Eliot. Cecha mór agus tan sinnach ysio. Glachan dwyl eich gwrffir e. Cecha mór agus tan sinnach. Ta sé mór, vi sé an mór gát Eliot. The Wasteland. The Wasteland. Sinne mar ché sinni skrifi ar e jarról go bra. Ní hastocht síl ar na carach. Sin cuid mór gysgéal do hain, le fada. Ina siad am mórtín, Ched bwala tipyn yn syl carach y fe. Ti dim gwyd hwnna I wyl on, ach ta wet.